Rotjoch op je beeldscherm. Op de beat van Perry Mystiek heb ik hier zo 3 broers die hem gaan rippen. Adonis, Hef in de back en Young Crooks hier zo 16 jaar oud. En die mannen gaan gewoon hun ding doen. Oké, volgende beat. Crooks eerst, man. Jij mag eerst, man. Mag ik eerst? Ja, man. Street knowledge, feet knowledge, je ziet alles, liefst anders me fokken. Het is hoe het is, ik zei street knowledge, feet knowledge, je ziet alles, liefst anders me fokken. Shit op mijn bek, en die shit is te dik. En ik neem het je niet kwalijk, leef een paar gebeurde shit. Jullie leven op verhalen om het even te herhalen. Je fokt met de beste, sporten met de crooks is een beetje te gevaarlijk, onkwetsbaar. Zelfs als het slecht gaat, ben ik er, breng ik het. En alles klopt, van flow tot delivery. Loop als een nigger die er alles en alles weet. En jullie vallen mee. Als ik niet beter wist, noemde ik mezelf perfect. De prins is geboren, vertellen de rest. Want als ik... Hou maar op, 16 jaar hoor. Je hebt genoeg, die man, 16 jaar. Ik kan nu vertellen hoe het is begonnen, maar op het moment dat het echt begon, had ik niet door dat het echt het begin was, zeg maar. Atje en Hef waren al redelijk bekend, zeg maar. Ik had nog nooit iets uitgebracht. Op een gegeven moment kwamen ze een keertje bij mij, met z'n tweeën allebei. Liet ik hun iets horen wat ik had opgeschreven. Toen werden ze allebei gek. Toen hadden ze iets van, nee man, we moeten hier werk van maken, zeg maar, snap je? Ongelooflijk. Het is nog vroeg, man, dames en heren. Oeh, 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 oeh. Hey baby. Nee, jij bent baby. Cola, hè? Ja. Nee, baby drinkt geen cola. Laat mij ook met haar praten dan als je klaar bent. Papa houdt van jou, hè? Hey. Hier, man. Hé, mooie meisje. Lieve mooie meisje. Hou van jou. Ik vond het gewoon leuk om te rappen. Ben ik een keertje naar 101 Bars gegaan. Met Atje en met Hef. Toen was ik 16 jaar. Doordat het zo goed was, had ik de lat ook echt aardig hoog gelegd voor mezelf. Mensen hadden bepaalde verwachtingen meteen, zeg maar, van je, weet toch? En ik denk dat ik op dat moment niet kon voldoen aan die verwachtingen, omdat ik zelf nog niet bewust was van dat het begonnen was. Oh, wat een bitches in mijn DM. Ik denk aan jou als ik alleen ben. Zij is anders, zij is geen fan. Ik wil nu een EP uitbrengen. Ik wil eigenlijk meer dan de EP uitbrengen. Ik wil ook heel veel losse clips uitbrengen. Ik wil graag die EP brengen. Ik wil heel veel dingen in combinatie uitbrengen. Ik wil gewoon eigenlijk heel veel shit uitbrengen. Dat is eigenlijk mijn punt. Ik wil gewoon naar buiten gaan met mijn muziek. En dat komt meer doordat ik een hele lange tijd afwezig was. En daardoor zijn mensen me een soort van vergeten. En ik wil dat weer wakker maken. En zo van, hey, ik ben er gewoon. En deze keer ben ik er echt. En ik ga niet weg, zeg maar. Snap je? En dat wil ik eigenlijk laten zien hiermee. Sinds de eerste keer heb ik een klik met haar. Ik wil geen ruzie met je ex, maar het is het waard. Ik ben verder van een prins op het witte paard. Ik ben gewoon een vieze nigger met een dikke baard. Ik sta beneden, gooi die sleutels uit het raam voor me. Ze kijkt naar mij van Crooks, kan je het slaan voor me? En ik kan niet liegen, maar ik wil het ook. Mijn type kleine titel, maar die billen groot. Ik ben vaak een soort van teruggekomen. En dan kom ik elke keer met 1 liedje of 1 clip. En dat is niet genoeg, zeg maar. En deze keer wil ik gewoon knallen. Ik wil gewoon alles geven, zeg maar. Ik wil dat ze moe worden van mij op een gegeven moment. Dat te veel muziek is en dat ze denken van fuck, man. Deze Crooks dropt wel echt veel shit. Snap je? Kutbeest. Hij leidt me af, man. Je moet ze juist van de voor. Je denkt dat je ze van achteren moet pakken. Maar je moet ze juist van de voorkant pakken. Want hij gaat naar voren vliegen. Hij gaat nooit achteruit vliegen. Dat is best wel logisch eigenlijk. Pats!
voel me net Walter White in zijn laboratorium. Ik kan niet werken, ik kan niet schetsen als die beest hier binnen is. Als kind was Kroeks heel rustig jongen, hele rustige jongen. Ik heb nooit klachten van hem gehad, ook niet op school. Kroeks was de jongste en die werd verwend en die is nog steeds verwend. Want er wordt alles voor hem gedaan. Hij hoefde zelf niks te doen. Terwijl mijn andere kinderen wel een beetje streng zijn opgevoed. Van, ik werkte, dus als ik thuis kom wil ik dat dit en dit en dit gedaan is. Maar bij hem, hij hoefde helemaal niks te doen. Er werd gewoon voor hem gezorgd. En dat heeft hij nog steeds, hè. Hij heeft geen prioriteiten. Hij heeft ook geen verantwoordelijkheden. En ik denk een beetje is het ook mijn eigen schuld. Heb ik geen spijt van. We willen maar rare dingen aan vertellen tegen Nee, maar ik vertel de waarheid. Ik vertel de waarheid. Wat is dat voor snee in mijn gezicht, man? Wie heeft dat gedaan met mij? Wie heeft dit gedaan met mij? Ik zie het op elke foto. Wat een snee? Nee, gek. Wie heeft dit gedaan met mij? Nee, dat is geen snee. Wat is dat? Dit is dit van jou, van hier. Je had al plooien toen je klein Dat is was. geen plooi, man. Ik kon geen plooi. Hebben jullie Kroes de eerste sessie gezien bij 101 Punt Bars? Was master, hè? 101 Punt Bars. Ja. Dat was master, hè? Wauw. Dat was hij 16. Ja, dat was hij 16. Yeah. Droge mond en mijn ogen Chinees aan de top en ik ben aan de bodem geweest. Geloof niet alles wat je over me leest. Mijn kleine niggas die verkopen nog beest. Echte nigger, ik wil van de straat af. Mijn moeder stressen, wou dat ik een baan had. Af en toe denk ik fuck it en wil ik kiezen voor het geld. Ben alleen in die bitch, er is niemand die me helpt. Help. Doe je wel niet weten wat er speelt in mijn hoofd. Speelt in mijn hoofd, shit, speelt in mijn hoofd. Aan het einde van de rit ga ik liever als een held, Na de 1-1 sessie kwam er een hoop op me af, man. Ik heb inderdaad laten zien wat ik kon. En ineens zien mensen je ook echt als die guy, zeg maar. Snap je? Alleen, er is te weinig gebeurd, denk ik, op dat moment, om het groter te maken. Die sessie ging zo hard, maakt niet uit wat ik had gedropt, zou het gewoon papen zijn. Maar ik had niks gedropt. Geen clips, geen shit. Dus ik denk dat het nu moet gebeuren. En ziet je een grote toekomst voor Kroeks? Dat durf ik nooit te voorspellen, man. Ik weet wel dat als je gewoon hard werkt en doorgaat, dat je sowieso altijd werk zult hebben en altijd geld kan verdienen. Dus daar hangt het gewoon vanaf. Weet je, van hoe hard werkt hij. Ja, als hij talent heeft, dat is niks. Maar het hangt echt af van zijn arbeidsethos. Goedenavond iedereen. Ik heb één vraag. Een hele belangrijke vraag. Waar is de Choco? Hier is de Choco. Waar is de Choco? Hier is de Choco. Let's go. Mijn vader was een dealer en mijn moeder was een investeer ik alles in die drogen, want ik denk voor die kilo, maar dit is zoeken waar de rest ligt. Gewoon gewoon een vader waar mijn broekje in de bed pist. Kleine loopt naar binnen met een flesje wijn. Ik wil gewoon mijn brieven, niemand anders mag de beste zijn. Shit, heel mijn leven is een achtbaan. Op alles wat ik heb, ik ga die millie op een dag slaan. Hef Bundy. Was lekker? Yo man, thanks voor het komen man. Hoi. Hey. Is goed? Goed, en met jou? Lekker. Hef, je hebt 2 rappende broers. Yes. Kroeks en Atje. Yes. Wie is de beste van jullie 3? Kroeks. En waarom Kroeks? Ik heb heel veel kunnen leren van Atje. Daarom dat dat misschien mij heel veel geholpen heeft om goed te worden. En ik denk dat Kroeks dan weer heb kunnen leren van mij en Atje. En dat hem zeg maar een soort van de ruwe diamant maakt. Hij is de combi van Atje en Hef en Kroeks samen. Ja. Hey Hef, we gaan het even over je label hebben, Zero Music. Je begeleidt nu daar een hoop artiesten. Je hebt ze meegeholpen en ook meegetrokken naar succes. Maar het is nog steeds niet echt op dat level. Vind je dat jammer? Zeker man, in Kroeks geval heel erg. Ja, want hoe lang is hij al bezig?
Even lang als mij in principe. 10 jaar. Ja. Maar waarom denk je dat dat dan nog niet naar die next step is gegaan? Want het is een ontzettend goede rapper. Ik denk dat Crooks ongeluk heeft dat ik zijn broer ben. Maar ik denk dat het is ook een ding wat ik zeg maar, bij meer mensen zie, snap je? Elk label die echt één grote artiest heeft, zeg maar, die heeft allemaal andere artiesten eromheen. En al die artiesten, 9 van de 10 keer gaat het hun allemaal niet lukken om net zo groot te worden als die grootste artiest op die label, snap je? Ja. Voel je daar wel eens schuldig om? Zeker. Ik kan nu huilen om deze shit, man. Dat is echt... ik zou zo mijn eigen carrière weggeven om hem te geven wat hij verdient ook, weet je. Niet om hem te geven om het hem te geven, maar gewoon omdat hij het echt verdient. Maar hij staat in jouw schaduw dus, zou je kunnen zeggen. Ja, die gevoel heb ik wel zo. Ik voel me vies, 2 dagen niet gedoucht. Want we zijn in de streets en we draaien nog een koers. Als money je niet verandert, dan maak je niet genoeg. Mijn ogen op een keer door de jonko en de beer. Ready for whatever. Ik kan bijna niet geloven dat ik dat ben, man. Absentie. Produced bij Sound Seduction. Ik heb hier een heel verhaaltje op die cd gezet. En dat is gewoon een shout-out naar alle mensen die niet eens met die muziek te maken hebben of wat dan ook. Maar gewoon daar waren voor mij en me hebben gesteund, man. Dat zijn echt een hoop namen, man. Molilan? Ik heb het zo genoemd omdat ik die tijd absent was, zeg maar. Ook op school. En ook in de rapgame, zeg maar. Beide was ik absent. Ik was gewoon loser van allebei die shit, zeg maar. En toen dacht ik van, het is wel tof om het absentie te noemen. Het heeft niet letterlijk gedaan wat wij toen erbij verwacht hadden, zelf. Maar misschien lagen onze verwachtingen toen anders. Het had groter gekund, maar het is niet... Het wordt gewaardeerd, zeg maar. Snap je? Mensen spreken me nog steeds aan over dat album. En daarmee vind ik wel dat het een succes is, zeg maar. Het is niet gegaan waar ik wou dat het ging op dat moment, maar Voel Me Vies heeft toch 1 miljoen views. Mijn enige clip met 1 miljoen views. Check my motherfucking shit, man. Bitch ass niggas. Ik denk dat ik nu in dat schuitje zit, zeg maar, van de mensen die niet in één keer succes behalen met het eerste wat ze doen of zo. Er zijn heel veel mensen die keihard werken naar dat moment toe. En die bereiken het dan, zeg maar, snap je? En ik denk dat ik dat nu aan het doen ben. Ik kan alleen omhoog, ik kan alleen naar boven. Vroeger kon ik heel goed rappen, maar nu ben ik een monster, man. Nu ben ik een artiest. Ik weet dat ik goed kan rappen. Ik wil groeien, ik wil beter worden, ik wil shit leren, ik wil iets anders doen. En ik denk dat de key is om naar succes, man. Groeien gewoon. Stress, want ik denk alleen aan cash, bro, mijn lief, je gaat te ver, zegt die niggas, doe relax, want ik weet je hebt geen idee, geen idee, geen idee. Geen idee, geen idee, geen idee, geen idee, Help me, Peppe. Ja, ik ben aan het zoeken. Hij is richtig goed in. Geen idee, geen idee. Geen idee, geen idee, geen idee, geen idee, geen idee. Dat is zo'n tekst, man. Flats van mijn junkies, ben geblest, shit veranderd in een flash. Zeg die niggas, doe relax, want ik weet je hebt geen idee, geen idee, geen idee, geen idee, geen idee, geen idee, geen idee. Oké, nog een keer dan? 3, 2, 1. Film! Waar gaan jullie nu filmen? Buiten even, man. Ferry, heb ik ook gerasten nu, hè? Oh. Nee, ik heb gezien. Ben je mij aan het filmen zo als ik hier zit? Dries, wil je ruzie met mama? Geen ruzie met mama volgens mij, man. Maar ik kan nog niet open, man. Hé, ik ken iemand nu, je weet toch? Zeg dat in die telefoon. Yo, ik zit met een mattie van mij hier, man. Regel die set maar. Regel die set maar, man. Belachelijk. Harder! Praat harder!
En op money, maar gaat er als ik commercieel ga. Undercover laat die mensen denken dat ik stilsta. Ik zit in die top 5 als je over skills praat. Ik ben nog steeds op de grind totdat ik een mail maak. Waarom blijf je doen alsof je gangster bent? Je moet bouwen op je goon, ik weet je stance op hem. Je bent broke, maar heb gisteren iets engs gespend. Als ik pizza bestel, dan wordt mijn stem erkend. Rennen, rennen, rennen voor een beetje cake. Ik ben op de Schelling en we eten steak. Dikke motherfucker, homie, geen dieet. Ik zie bad bitches en ik neem ze mee. Station Hoogvliet. Amy, met de smarties, met de smarties. Amy, is je papa, is je papa, is je papa lekker? Is je papa? Oké. Eems. Wat is dit? Oh, Bonnie. Nee, dat is een leeuw. Leeuw. Deze? Dit. Dat is een antiloop. Oh. Een antiloop. Oh. Is het nog een keer? Antiloop. Oh. Oh, Papa. Niks. wat is er? Mama. Waarom kijk je zo Mama. boos? Nee. Foto. Wat? Nee, filmpje. Waarom kijk je zo boos? Gaan we dat doen? Oh, zo erg. Dag? Nee. Ga je zwaaien? Ga je zwaaien naar papa? Kus. Kusje. Oh, hele dikke. Hou je van me? Ik hou van jou. Heel goed zo. Zoveel. Heel veel. Let's go. Smek hem gewoon. Hier wordt gerookt. Hier in Nederland wordt gerookt. 10 visa. Alleen maar smoking. Hef Bonnie, man, de vieste rapper in motherfucking Nederland. Er is geen motherfucking, er is geen viezere rapper als ik. Treedt hij graag met de broer op? Ik treed graag met hem op, man. Alleen zeg maar, hij begint nu zeg maar, aan zijn eigen carrière te werken en het is zeg maar, moeilijk om hem dan zeg maar. Want normaal gesproken over heel lang heeft hij mijn backups gedaan. En dan zeg maar nu sinds kort doen we dat niet meer. En dat is omdat hij zeg maar, aan het werk is aan zijn eigen carrière. En ik mis hem wel zeg maar, op stage. Totdat hij zeg maar, weer zijn tracks komt doen. En dat is wel even wennen, maar ik ben wel blij dat hij nu zeg maar, aan zijn eigen shit aan het bouwen is en dat het allemaal de goede kant op gaat. Man. Kijk Bonnie, weet je wat het is? Ik vind dat je achter je dromen aan moet racen. Juist. Nee, we gaan eerst nog Kroeks doen, man. Oké, gezellig. Hebben jullie de nieuwe single van Kroeks al gehoord, of niet? Gezellig. Zijn er mensen die de nieuwe single van Kroeks hebben gehoord, of niet? Gezellig. Als jullie hem kennen, doe mee. Als jullie hem kennen, doe mee. Ga ik even Shit. Hey. High five. Geen ijs, geen cola, wil mijn whisky plain. Whisky plain. Ik stek en stunt, we hebben niks gemeen. Niks gemeen. Ik doe een drankje, vind me bij de bar. Bij de bar. En nog een drankje, ik ga veel te hard. Veel te hard. Het duurt niet lang meer voor de club gaat sluiten. De club gaat sluiten. En ook al kan ik wel wat rust gebruiken. Wel wat rust gebruiken. Fuck it, schenk nog maar een beetje in. Echt, turn up, turn up, turn up. Ik zoek een vieze Rick en geen hey, idee. Hey, ik stond op de lijst. Hey. Whisky zonder ijs, Ronco is gedreigd, gewoon niet in de rij. Een dik die loopt voorbij, morgen ben ik vrij, alles is voorbij. Ik heb de sleutels van de crib, chickies van de clips. Ik zit in de VIP. Mijn broer heeft het sowieso supergoed gedaan. Hij doet het altijd goed, hij doet het al jaren. Hij weet precies wat hij moet doen, waar hij het moet doen, wanneer hij het moet doen.
En zelfs wanneer hij iets niet goed doet, dan weet hij het weer op te pakken op een bepaalde manier. Dus hij is al daar, hij snapt het al, zeg maar. Ik ben nog lerende. Ik zie mijn broer niet per se als concurrentie, maar als hij een harde verse heeft, dan wil ik wel een hardere verse hebben. Hij is ook zo'n nigger die gaat zeggen tegen jou van, hé, broer, ik heb je gemurderd op die koude boom, weet je toch? Snap wat ik bedoel? En ik word gek van dat. Ik laat die shit met me werken, waardoor die volgende keer kom ik nog harder. Dus we concurreren op die manier met elkaar, maar het is gewoon gezonde competitie, gezonde concurrentie, zo noemen ze dat toch? Ik ben super dankbaar dat ik hier mag staan en dat is allemaal door Hef Bonnie en Yo Silvio. Laat je één keer horen voor Hef Bonnie en Yo Silvio! Ja man. Ja toch? Denk wel. Ja, iedereen moet voor. Iedereen moet een beetje op de tune gaan flexen. Oké, ja? Ik moet overleven, maar ik leef. Ja. Klopt niet, ik te grote feest. Ja. Ik heb meer money dan fame. Ja. Kan niet slippen, dat is geen case. Ja. Ik ben voorop in die race. Even een medium shot van je twee, hoe zit niet zo? Ik was toen 16, ik rapte toen al. Dat weet ik wel. Ik was iets ouder. We waren al wat ouder. Jij was geen 16. Toen Disneyland was jij al ouder. Jij was al 20. Nee, geen 20. Disneyland? Toen was je al 20, man. Nee, 18, 19. Oké. Ik was 14 toen ik mijn eerste tekst schreef. Toen begon ik jullie shit te laten horen. Ik zeg tegen hen, kom luisteren. Niggas schrikken allebei, denken, hè? Ik heb het altijd gezegd, deze niggas is beter dan ons alle twee. Het is een hoe zeg je dat? Wat? Het zijn zware schoenen om te vullen, je weet toch? Want ik had niet verwacht dat ik zou worden wat ik ben vandaag. En we hadden ook niet per se verwacht dat hij zo groot zou worden als wat hij vandaag is, je weet toch? We gingen er gewoon voor en we kwamen erin als broertjes met z'n drieën. Eerst was het in zijn muziek echt heel duidelijk dat hij ons broertje is. Maar nu, als je naar zijn muziek luistert, is dat niet meer het geval. En dat is denk ik omdat hij nu pas op het punt is gekomen dat hij zijn eigen weg aan het bouwen is. Je weet toch, en ik denk dat wij twee, Hef en ik, hebben zelf ook een beetje zijn weg in de weg gestaan. We namen hem overal mee. Hef heeft hem op een gegeven moment ook in alles betrokken wat hij deed. Wat heel goed is geweest voor zijn ontwikkeling. Maar aan de andere kant heeft hij nooit op zijn eigen benen leren roeien. Hij moet een grote belofte waarmaken doordat wij altijd zo stoer over hem spraken. Waardoor mensen misschien nog 10 keer meer verwachten van hem dan dat ze van ons verwachten. Het is geen toeval dat 3 broertjes gewoon muziek maken en dat ze alle 3 gewoon zo goed zijn, snap je? Ben op money in mijn gaten als ik commercieel ga. Undercover laat die mensen denken dat ik stilsta. Ik zit in die top 5 als je over skills praat. Ben nog steeds op de grind totdat ik een mail maak. Videoclip van Commercieel is uit. Een van mijn favoriete tracks. Hij is nog niet super lang uit, maar ik kan al zien dat hij niet echt doet wat ik hoop dat hij zou doen, zeg maar. En tegelijkertijd ben ik teleurgesteld, maar ook weer niet, want ik weet wel dat waar het door komt, zeg maar. Of ik weet dat ik gewoon nog harder moet werken en meer shit moet uitbrengen, zodat mensen weer doorhebben en beseffen dat ik er weer ben en deze keer voor het echtje, zeg maar. Ik heb die box al helemaal geplunderd van rap. Ik heb daar niks meer te zoeken. Af en toe kan ik nog iets nieuws leren, maar ik heb dat al geplunderd. Ik weet alles van dat. En dan kan je niet meer groeien in dat op een gegeven moment. Of je groeit heel langzaam. Omdat je weet toch, dan kan je beter een paar andere dingen toevoegen aan wat jij al kan, zeg maar. Zodat je een betere artiest wordt.
Hoe is het dan? Lekker. We zijn aan het verbouwen. We zijn eindelijk begonnen. Ik zie het. Ik wil wel snel handelen, maar ik wil niet zomaar een EP uitbrengen. En dat morgen... Het hangt niet af van de maand, toch? Of je nou nu hem drop of Precies, kunnen we beter gewoon iets vets maken. Ik ben heel bang dat als we nu in één keer deze plaat zouden brengen, dat Whiskey Plain commercieel te weinig is om een heel album of een heel EP daarop te laten bouwen. Daar ben ik best wel bang voor. Dus ik zou liever nog een paar maanden strijden en laten zien van yo, ik ben er. En elke keer dat je me ziet, dan weet je van yo, hij is er gewoon. Ik moet gewoon zorgen dat ik de juiste shit heb. Als ik cookies ga verkopen morgen, wil ik goede cookies verkopen. Ik wil niet die cookies verkopen waar mensen van gaan kotsen. Of, je weet toch, van gaan kokhalzen of zo. Als ze die cookie eten, denken ze, hij is nog niet helemaal goed. Je weet toch, ik wil die shit brengen. Wanneer ze die hap nemen, verfrissend. Dit is een andere cookie, je weet toch? Dit is chocolate chip, maar ik heb nog nooit deze stijl gegeten. Snap wat ik bedoel? En dat is waar ik op mik, man. En dat ga ik alleen halen als ik er gewoon hard voor werk. En ja, als ik het als een tegenslag ga zien ook, is ook zo negatief en shit. Ik ben al lang niet meer zo, man. Ik wil gewoon vooruit. Ik sta niet meer stil bij dingen. Goeie homie. Jullie moeten allemaal zijn shit checken gewoon. Maar als jullie dat niet doen, dan kom ik eraan. Je ziet hoe groot en zwart ik ben. Je wil me niet zien s'nachts chill voor je deur. Dus check Crooks shit. Okay. Hebben we gewonnen? Geen shit. Jackpot. Het zou wel mijn dag maken, man. Ik zou heel die docu stoppen vandaag, man. Fuck die shit, kom gaan naar de hoeren. Nee, geintje. Geintje, jongens. Ga niet naar de hoeren. Gooi het netjes op de rekening. En dan gewoon naar de stripclub of zo. Later. Ik ga echt op die ballen zitten daar, man. Het is echt een fucking rare zin. Niet iedereen durft. Ik ken mensen die dit voor de helft doen. Ja. Mensen die zeg maar voor de helft hebben gekozen van ja, ik wil rapper worden. Maar ze werken nog. Ja. Ze doen alles nog daarnaast. Dus je hebt voor de helft heb je een soort van gekozen. Sommige mensen breken ook. Dus na 3 keer falen, dan breken ze en dan hebben ze geen zin meer. Dan willen ze niet meer. Precies. Want ze hadden niet dat. Dat is het punt waar je juist verder moet gaan als je gelooft. Juist. Je gaat 3 keer, 4 keer breken, je kan zelfs 10 keer vallen. Je kan 10 keer shit fout gaan, je kan 10 keer 10 albums droppen, broer. Precies. En je 11e album doet iets. Of je 11e album heeft het effect wat je wou dat het had, je weet toch? Je moet gewoon niet opgeven. Er zijn niggas die ik ken, die werden uitgelachen voordat ze hebben bereikt wat ze hebben bereikt. En nu willen die mensen die hen hebben uitgelachen, die willen nu chillen met hen. Ja, klopt. Werk hard. Je moet echt hard werken. Werken gewoon. Het verhaal van mijn leven. Op wie kan je bouwen als je staat in de regen? Soms zat het mee, maar vaak zat het tegen. Gaven gekregen van boven. En status betekent geen kloten. De meesten geloven. Velen beloven dingen. Ik lay low, breek brood, maar je boy is binnen. Nu voel ik dat ik er klaar voor ben. Nee, ik zit niet stil, ik wil papier zien. Money is laag, maar alles onder controle. Net een Donnie gevraagd, maar alles onder controle. Shit, soms word ik moe, maar alles onder controle. Yeah, dan zeg ik Crooks, je hebt alles onder controle. Yeah. Nou, heel mijn leven sta ik in de schaduw van Hef en Atjo. En ik denk eigenlijk dat het meer door mijzelf komt. We zijn alle 3 heel goed in rappen. Vind ik zelf dan. En op de een of andere manier hebben we toch meer successen mee gehaald of geboekt. En als je niet sterk bent, dan kan je jaloers worden. Of dan kan je haatgevoelens krijgen. Of dat soort shit, zeg maar. Snap je? Maar en los van sterk, dit zijn in dit geval ook mijn broers.
Ik gun hen het allerbeste, zeg maar. Het voelt alsof ik nu uit iedereen zijn schaduw ben gestapt. En dat ik gewoon Crooks ben. Nu ben ik mezelf na 26 jaar, 25 jaar. En dat is een hele stap, man. Dat is een hele stap. Laat je horen voor Crooks! Kan het al zeggen, ik word rich, dat is op mijn kids. Moela, everywhere, power, rest, en een grote grip. Ik kan super rijk worden, en deze boys willen erbij horen. Echte niggas willen mij horen, leg een goede money en ik schrijf voor je. Nigga, hou je mening voor je binnen, zeg je niks. Wat ik heb, alles wat je favoriete rapper mist. Zit aan het tellen tot een keer. Ik weet niet of jullie weten, ik heb ook 2 broers die rappen, man. Ik heb ook 2 broers die rappen, ik weet niet of jullie weten wie dat zijn. Ik ga jullie even laten horen. Voor de money, voor de hoes, voor de beat, voor de vlieg, voor de klas, de voorpoot. En dan zo, oh shit, ben ik klaar. Dat is één van mijn broers. Ik heb nog een broer. Niet zo. Was genoeg, mijn passies, fuck knockings. Zeg die zin snel, wanneer deze mijn afklap is. Zeg je leuk zijn, dan ga je met mijn afpakken. Jezus man. Dat zijn mijn broers, man. Laten we weer terug gaan naar die Crooks shit, man. Die shit begon allemaal met een droom. Geen geld, geen money, geen bitch, nee, ik had alleen een. Geen vrienden, geen kleren, geen shit, nee, ik had alleen een droom. Niemand snapte waarom, die mensen noemden me droom, dat allemaal voor me. In de streets op en neer met een droom, broertje, ik was net als. Bleef geloven in mezelf, wat gewerkt en nu heb ik wat ik wou. Nu heb ik wat ik. Nu heb ik wat ik. Geen geld, geen waggie, geen bitch, nee, ik had alleen een droom. Geen vrienden, geen kleren, geen shit, nee, ik had alleen een droom. En niemand weet hoe het begon, ik heb geslapen op de grond, dat allemaal voor mijn droom. Niemand snapte waarom, die mensen noemden me dom, dat allemaal voor mijn droom. In de streets op en neer met een droom, broertje, ik was net als jou. Ik was net als jou. Bleef geloven in mezelf, hard gewerkt en nu heb ik wat ik wou. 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 Ik had alleen een droom, mijn klasgenoot de nieuwste telefoon. Eerste keer een beetje raar, de tweede keer was het gewoon. Ik heb 3 zomers moeten sparen voor een microfoon. Goed gevoel wanneer je voor je harde werk wordt beloond. Ik zeg je eerlijk, ik droomde vroeger altijd over voetballen. Ik werd gescout en toen verpest door in de hoed hangen. Laat niemand
kan zeggen wat je wel of wat je niet kan. Laat niemand weten wat je wel of wat je niet vangt. Ik leer van alle fouten om me heen. Als je stopt met dromen heb je een probleem. Shit, ik rap alleen maar dingen die ik meen. Broertje, ik word niet genakt door het systeem. Geen geld, geen waggie, geen bitch. Nee, ik had alleen een droom.